Wij stellen ons voor Rikst van der Horst. Docht voor de eerste keer mooi, maar is al vol Europees en wereldkampioen. Handicap? Door een zuurstofgebrek bij de geboorte heb ik spastische diplegie. En dat houdt in dat ik spastisch ben in mijn voeten en ik in mijn hand. En mijn spieren zijn gewoon heel erg stief en strak. Dus bewegen, dat gaat soms lastig. De ene keer beter dan de andere keer. En daardoor ken ik lastig rennen. Dus maak ik voor de grotere afstand gebruik van een rolstoel. Toch dat ze wereldkampioen is ze vanzelfs ik medaillekandidaat. Of eens gewoon de favoriet. Hoe goed bist eigenlijk? Ik ben wel redelijk goed. In 2014 ben ik 2 keer wereldkampioen geworden. En in 2015 2 keer Europees kampioen. Dus tot nu heb ik gewoon alles doen wat ik kan winnen. Ja. Nou ja, dan ben je goed. En dan ben je dus met die gouden medaillekanshebber favoriet misschien wel? Ja, dat klopt. Ja, zoals je dat zelf ook eigenlijk? Net per se. Oh. Natuurlijk best wel mee bezig, maar meestal verwacht zit wel van die. Riks kan 2 medailles hebben, maar het is ingewikkeld. Gelukkig is ze dat zelfs heel goed uitlezen hoe het nou correct zit bij de dressuur. Bij u zijn er verschillende onderdelen en daar is nog verschillende grades. Grade 1 tot en met 4 en dat is dan op basis van je handicap. Ja. Ik zit dan in grade 2 en daar is een teamproef. Die telt dan even mij voor de teamscore. Okay. Een individuele proef, die telt zowel mij voor de teamscore als voor de individuele prestatie. Ja. En als afsluiter nog de keur op muziek. Dus dat is eigenlijk 3 onderdelen. Dus ik kan 3 medailles winnen? Uiteindelijk kan ik er 2 winnen. Oh, oké. Maar individueel en 1 teammedaille. Wil je meer weten over Riks van der Horst? Ankie van Grunsen of Edward Gal? Salinero of Totilas? Adele of Justin Timberlake? Action Squatter of Dirk Buitenzorg? Dirk Buitenzorg. Ja, dat kon ik net oors nou. Nee. Zoek dan op omroepfriesland.nl.